den Herrn, meine Seele singt den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Ein neuer Tag und ein neuer Morgen und wieder bring ich dir mein Lohn. Was heute Een goedemorgen alle. Mr. John Peters hier met je dank als u Gottes Woord voor de nächsten 15 Minuten. Wir sind in Matteaus 13, die Vers 24 aufhang. Dankeschön für Horchen. Abend kommt. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, En nog waren goedemorgen en ik zeg dankzij voor Horchen in het 1250 KIKZ. Wir fangen immer sind uns morgens von Tieren, mit viel liebe Tieren, mit Gedanken, sieht Gottes Wort an. Und so, wir sind, haben wir Matteaus 13, und das würde die Gleichnissen auffangen. Jesus der nu nicht mehr so klar vertalen, als er das nie hat. Er hat alle in Geschichten vertalen, und das ist nicht ungefähr, dass die Zeit von Jehen stond, wo mehr Menschen Jehen am sind. Besonders die Obrigkeit und besonders die Kirchendienst, oder die Kirchenlehrer. Die sind nu sehr Jehen am, die sind so sehr Jehen am, dass sie wollen sogar anbringen, oder die fangen an zu planen. Warum? Well, hij redet Wahrheit. Hij maakt het aanmakkelijk. Ze werden in gevaar dat ze ihr Amt würden verlieren. Und das ist immer schuld, wenn das Amt mehr wird als den, wem die Amt dienen soll. Nicht so? Das wollte ich immer sagen. Das ist schuld, wenn das Amt mehr wird als den, wem das Amt dienen soll. Und das ist Gott und Jesus Christus. Nicht so? Und hatten vielleicht werden religiös geworden. Ich glaube, das würde das Wort sein. Ein Wort für religiös ist echt. Oder immer vielleicht an het oude vasthouden. Dus veel oude, dat is goed. Jezus zei, veel wat de Vader zeer zijn, dat is goed. Maar kijk naar wat hij doen, zegt hij. En zo dat we een Hechler. Een Hechler is einer, wat een ding zegt, over het andere ding deed. Dat is een schauspieler, een actor in een movie. Dat is hetzelfde woord. Dat moet je gleich, ik zei niet wat de movies aardig zijn, dat is bloß hoe het woord herkomt. Van die in die leven, zo dat dan best die zijn die Hechler oder Actors. En waar we dat rechte ding zijn, waar we, hier is het woord echt een goed woord. Waar we echt Christen, en ik rede niet van twee hullen en oudmond, ik rede bloos van recht en echt. Rein. En reiner, zijn wat daar gezegd is en daar gefilterd is en dat goede blijft heen, zo. Alright. So nu geht er wieder und wir haben uns Ferien geführt und zwei Botschaften, in zwei von diesen Sessions von der Seemann, wo der Rückging. Den Mann in das Fall, wie irgendwer, wer ihr Evangelium verkündet hat, vielleicht ein Diner, ein Prediger, ein Lehrer, ein Synodschulleiter, wer immer auch noch sein, dort so, dass Gott ihn wird. Der Eid hat verschiedene Eidfallen, das ist ans Wort. En de vraag is van dem wat het aanneemt en wat het blijft, niet zo. En zo, hij heeft het hier erklärt. Nu gaat hij wieder met een gelijkenis en zegt hij hier, hij ziet het nog een gelijkenis. En zegt dat Himmelrick is zo. So dat is de meeste van zijn gelijkenissen, die vangen ze staat aan. Dat Himmelrick is zo wie. En zo hier weer wat niet. Jezus wil met het oude afheren en hij wil het niet nabrengen. De oude bund, die had ik gedaan. Nu wieder tijd te manieren bund merken met de mensen, met wie en die. En dat wordt ware bloed kosten, aber nicht das Blut von Schub und Lama, aber das Blut von am Salz von Jesus Christus. Aber nu wie ich mal Zeit, den Menschen lernen, was het Himmelrick wird sein. Und das wird noch anders sein als das oude Bund. Und so, hij brengt je gelijkenis in te zijn, dat Himmelrick is zo wie een mens, die Gott het zo zijn deed op zijn akker.
En als die familie sluipt, dan kan de vriend en de kruid zijn door tussen de water en verleidt. En als de arend opkomt, dan was het kruid met het water op. En zijn arbeider komen aan en zijn haar, en andere weer dat hij, had ze niet goed zo gezegd, van waar komt het kruid her? En dat wordt ook zijn schmakkerij in je was, zit me zo. Wenn het zegt, de vriend had het tussen de regen gezegd. Hij zegt de eind, dat heeft de vriend gedaan. En wie weten we dat eerst niet? Dan vragen ik krijgt, zal wie dat kruid uitrieten? En vielleicht zijn het toch niet regen geweest, maar vielleicht has het de mank gezegd worden, niet zo. Dan zegt hij, nee, we worden niet dat kruid uitrieten, wegen dan riet we dat water ook uit. Laat het bad wassen. En wanneer het tijd is voor de arend, dan worden we dat kruid uitrieten en verbrennen. En we worden het water hersen en dat energie aanbrengen. En dan redt hij weer van, gaat hij naar het derde gelijkenis in dit kapitel en zegt hij dat Himmelrick is zo wie, niet waar? Dat Himmelrick is dus wie een senfkorn. En senf, dat is mustard. Gele mustard, wat we op een sandwich nog doen. Dat zoetig van senf, van zalm, dat is een zeer kleine koentje. En hij zegt dat Himmelrick is zo wie een senfkorn, wat het kleinste is van al het zoet. En wanneer het over geplant wordt en groot wordt, je hebt een grote boom waar die veel zich beschützen kan en het gaat schoten. En dan zegt hij dat Himmelrick is wie, nu zo wat het vierde gelijkenis. Dat Himmelrick is ook zoals wie een zuurdeeg. En de vrouw neemt een klein beetje heef, daar het te mank en dan heeft het een grote biet brood. En dan zegt hij, hij redt die eind in gelijkenissen en bloos in gelijkenissen, zodat er veld wordt worden wat Jesaja gezegd had. Ik wil mijn mond opdoen en gelijkenissen en ik wil de geheimelijke dingen openbaren van de aanvang der wereld der geschichten. Alles wat Jezus deed op eerd wil gewaarzegd worden door de profeten, zijn lijden, zijn sterven, zodat hij wordt in gelijkenissen verteld. En zoveel dingen. Er zijn nog gewisse dingen wat er nog moeten erveld worden. Maar die worden erveld worden, mijn vriend. Wegen God zijn woord is trouw. En komen die dingen aan, dan zeggen ze, de geschichte van dat kruid met water, dat heb ik niet verstaan. Dat andere wordt in plaats van die was. Waar hij de dat hij hier erklärt, die zelf wat vers 38. Dan zegt hij, wer is die weer zijn dat is das mensenzoon. Zodat sie echt Jezus Christus, zegt hij. De vriend, wat het kruid zijn dat is de teufel, dat is de vriend. De arend, dat is de eng van de wereld. En de wat eerst doen, dat zijn de engel. Nu zegt hij, krijgt het kruid uitgereten wordt, verbrand wordt, en de werd je erfst wordt, zegt hij, wat het op één wereld zijn. Jezus Christus wordt engel zijn. En die worden alle mensen opzomelen. Dan zegt hij dat we de raad gedaan hebben. Die wordt je eerst worden in een himmelrijk nemen. En wie de onraad gedaan heeft, die wordt in vuur gesmeten worden. En dan worden de gerechten zo dagen zoals de zon. En den voeder zijn rijk. Wie oren heeft te horen, zal horen. Du werd een klein beetje van vertellen. Niet die gruwelen, want hij zegt goede en slechte. Wenn dat woord zegt op ondersteden, wie zijn alle slecht. Waar we nu dan alle als kruid behandeld worden? Nee, dat woord zegt ook, waar die kost goed worden. Niet durch die ene kracht, niet durch die ene stenen en doen en roeren. Ik lees wat het Leid zegt. Deine Tränen sind nicht, wodurch du mit Gott wirst versöhnt, nur das Blut des Lammes macht uns gerecht voor Gott. En zo dat woord zegt wieder, dat we zijn alle slecht. Römer 3:23 zegt van alle zinnig, dus niet einer wat onfehler is onzin. Der wat gefehlt haben, der fehlt een heiland. Der heiland is gekomen. Der wir hem nu aanneemt en geloven, dat jaagt een goede mens. Niet dat hij niet beter is als irgendwer, bloos en God in de uren is er niet reich. Je reich dat meint onfehler, schuldloos. So die is niet maar schuld. Die had bij de bank een grote schuld, die ging euch te betalen. Jemand is gekomen en heeft die schuld betaald en zegt bloos, nu kan men de deur nemen, nu werden we top zijn. Met mij top, zegt Jezus.
Wenn du das annimmst, dann einmal wahrscheinlich, du hast bei der Bank euch mal Schuld. Du bist schuldlos, du bist schuldfrei. So, dort ist, wo die Kurs dort wert sein. Der wäre nicht dort bleibt Krüt. Und der wird ein Tag geerbt worden, und der wird in Krüt wird im Vier geschmissen, das kann ich mal erklären, das ist selbstverständlich und deutlich so. Und nu hat Jesus das hier, wird nicht eventuell gebraucht. Er hat die Jünger und die Menschen gelehrt von dem Daut Himmelrick. Er hat gelehrt von der Seiligkeit erst durch Arm, durch Jesus Christus, kannst du gut sein und gut bleiben. Bist du nu Unfehler? Nee, du bist noch im Fleisch. Du bist noch hier in der Hut. Und die Hut, die merkt Fehler. Aber was er teilt ist, der Jes. Der Jes ist gerat. Und du bist Gott sein Kind. Nimm das bloß an und glauben, was das mehr Sinn mehr. Und die sagt, du hast doch kein von das alle. Das überall wird nicht immer so sein, dass der nie ist. Mit all der Sinn und Fehler und so weiter. Das wird ein Tag abgedient worden. Und dann sagt Jesus, er wird eine Arrentiet geben. Dann werden die Engel kommen und die werden von den Menschen zwei Gruppen werden. Der wird Christ sein, der wird nicht Christ sein. Das ist einfach, weil die geteilt werden. Matteuas 24 redet von Schub und Kasen. Du wirst Luther noch mal von vertalen, weil wir bei dort Kapitel sind. Und so Jesus hat hier wird viel Evangelium gebraucht, was für uns wird nie sein. Sie leben im Alten Testament. Und im Alten Testament wird es sagen, die muss so und tun, zum ein Israelit sein. Die muss da in der festhalten, die Tiere müssen geopfert, die muss so und so Büße tun, und dann worship mehr. Aber dort wird das alte Bund, wo der vorabkicken in Jesus, wir leben in dem neuen Bund, wo zurückkicken in Jesus. Und so dort hat die geändert. So Jesus hat hier eine große Veränderung in der Welt anbringen, in das Himmelreich. Er hat hier einfach nicht Himmelreich mehr. Das alte ist vorbei. Und ich merkte hier ganz was nicht, und für ihn wird es was nicht. Und er hat dann entblicken. Und dann brauche ich ein paar Beispiele von, wo in Senfkorn oder Hev, das sagt klein nicht, aber das merkt was groß ist. Er sagt, das wird klein anfangen. Jo, er wie hier nu auf Erden. Er möchte 12 Jünger rein. Plautdeetsch, der Heilige Jesus, kämen wir nach 120. Von den 120 heeft het in zelfs dag even 3000. En dat we meestens van het afknalt tot groot. En dat evangelium is nu al even de ganze Welt. En ik wil je een klein beetje denken houden dat de eerste vers, hoe Jezus zelf zegt, en ik leid dat je in Matteaus 24, hoe hij zegt dat de één tijd, wat ik kom, uit de ganze Welt het evangelium gehoord heeft. We leven in zo'n tijd waar het mogelijk is. Door internet, door satellites, door phones. Het evangelium wordt wijd en breed uitgespreid. En ik we leven in een zeer goede tijd. Niet een fürchterliche tijd. Maar een tijd wat bald wordt, waar we eigenlijk nu worden kan het eng zijn. En we kunnen ons vrijen. Die wordt aan ooit omgaan, die gruwen zich uit van de eng tijd. Die vrijen zich. Wees die een van die zijn. Ik wil hier met je toe beden. En dan kost ik die klaarmaken en die groep te zijn. Komm und lobe den Herrn. Die kost aan de gewerne ziet zijn. Nicht wenn die Dollar proben kost, oder beter bist, oder Dollar geben kost, plus wenn die am onnimmst. Die kost dit beten, Herr Jesus, ich sehe in Sünder, mir fehlt ein Heiland. Wo die an meinen Horten antragen, wo die dort stetig nehmen von meinem Leben, wo die wieder dort fortig fahren, ich will Mitvater sein. In Jesus in Namen. Amen. Wenn du dort Gebet hast, wir freuen uns für dich. Du bist mein Bruder, meine Schwester geworden. Gottes Segen. Wir sehen wieder in Gott sein Wort, wat hij voor die wil. Bete aan. Prijs aan. Zie dankbaar. Moet Gott die segnen. Was vor mir liegt und was immer auch geschehen mag.